Yes, ik was vanochtend vroeg uit de veren, want ik werd uitgenodigd door Apple om de opening van de nieuwe Apple Store in Den Haag bij te wonen. En nu woon ik zelf in Scheveningen, dus het is een klein eentje hier vandaan. Dus ik dacht, oké, spring op de fiets, ga die kant op kijken of wat is. Ik werd om 8:30 werd ik daar verwacht, vlieg. En ik was er om 8:30. Nou, we kregen eerst, kwam ik daar aan. Dus zat ik al met volle verbazing te kijken dat er serieus al mensen de dag daarvoor, die kwamen daar om 3 uur 's middags, dus gisteren vrijdagmiddag waren ze er al aangekomen. En die zaten daar al te wachten op hun tuinstoeltjes. En er was niet één, er was niet twee, er waren er echt tientallen. Nou, wij mochten om 9 uur binnen, we kregen een rondleiding door die nieuwe winkels. Supermooi, echt een mooie shop. Ik kan niet anders zeggen. Het is een mooi monumentaal pand. Zit in de passage tegenover het binnenhof. Echt een monumentaal pand. Ze hebben alles ja, echt in oude ere hersteld. De plafonds hebben ze helemaal weer met de hand nagemaakt. Een mooie grote eikenhouten trap. Echt een mooie shop. En ja, mooie shop. Klaar. Maar. Ik ging dus weer even naar buiten. Dat was 9:45, 9:30 of zo. Die winkel ging over een half uurtje open. En ik keek even daar naar buiten. En ik zag serieus honderden mensen staan. En sommigen waren dus al een dag daarvoor aangekomen. Maar waarom, vraag ik me dan af. Weet je, het is tof. Een winkelopening, leuk, feestje. En die mensen van Apple maakten er ook echt een feestje van. Stonden te joelen, stonden te juichen. Ze deelden appels uit en flesjes water voor de wachtende. Maar er stonden echt honderden mensen in rijen te wachten tot ze naar binnen mochten gaan. Weet je, het is de derde Apple-winkel in Nederland, dus heel bijzonder is het niet meer. Het is niet dat er een nieuwe iPhone wordt gelanceerd of een nieuwe iPad. Dus je kan er niet een nieuw product kopen als je daar binnenkomt. Het zijn allemaal producten die je al misschien 50 meter verderop in een iCenter of in de Mediamarkt meteen kan halen. Waar je dus niet voor in de rij hoeft te staan. Dus ik vraag me echt af waarom die mensen dan in de rij gaan staan. Dus heb ik dus daar ook een beetje gevraagd. En het was eigenlijk allemaal voor dit. Nou, eigenlijk twee dingen. Want het is een feestje. Ze maken er een soort van feestje van. Maar het belangrijkste is dit. Je krijgt als je daar binnenkomt, de eerste paar honderd mensen krijgen dus een nog een tasje. Die krijgen wij dan weer. De gepeupel van de pers. Een paar foldertjes erbij. Maar het gaat om dit doosje. En daar zit wat in. En daar staan sommige mensen. Heeft dus serieus, hebben twee mensen hebben daar. Ik krijg hem nog ineens open, joh. Hebben hier 19 uur voor in de rij gestaan. Voor een doosje. Waar wat in zit. En ik krijg hem niet open. Ook dat nog. Ik ga hem gewoon met geweld openmaken. Duurt me nu al te lang. Heb ik iets scherps? Nou, ik heb hem open. Er zit serieus in. Een t-shirt. Met een Apple Den Haag. En het is wel echt een Apple T-shirt, dus daar wil je wel 19 uur voor in de rij gaan staan. Maar serieus, ik pas hem nog ineens, denk ik. Het is een L, oh, ik pas hem wel. Maar ja. Oké, daar sta je dan 19 uur voor in de rij. Ik snap het niet. Serieus 19 uur in de rij te gaan staan voor opening van een winkel waar eigenlijk niks nieuws is te verkrijgen. Ik vind het bizar. En ook, ja, ik was er dan bij, want ik was gewoon echt benieuwd van, ja, komt er überhaupt volk op af? Zijn er mensen? En ik was gewoon benieuwd om even in die winkel te gaan kijken. Maar dat er zoveel mensen waren, vond het echt bizar. En ja, ik snap het concept van nachtopeningen. Als je echt bijvoorbeeld zit te wachten op een GTA 5. En dat is echt een nieuw product. Die wil je meteen hebben. Dan ga je 12 uur s'nachts schijnen. Dan ga je naar de winkel toe. Want dan kan je nog, voordat je gaat slapen, kan je nog een paar uur spelen. Voordat je de volgende dag naar je werk moet. Dus dat snap ik. En als er een nieuwe iPhone is, dat snap ik ook helemaal. Dat je gewoon hype bent. Dat je die wil hebben. Of een, ik weet niet wat voor gadget. Dat je daarvoor in de rij gaat staan. Maar ja, ik snap het eerlijk gezegd niet. Echt niet. Maar goed, je krijgt dus. De meeste mensen doen het dus voor de gezelligheid. En je krijgt knuffels en high fives van Apple-medewerkers. En je krijgt een shirt. Dat is vet.
Of niet, ja. Ik weet het niet. Ik zou in ieder geval niet heel lang voor in de rij gaan staan. Ik had gewoon even 2 dagen later langs lopen even geweest kijken. Want het is wel een mooie winkel. Maar dat dus, ja, ik ben benieuwd wat jullie ervan vinden. Weet je, zou jij in de rij gaan staan voor een nieuwe game? Ga je naar nachtopeningen? Maar zou je bijvoorbeeld ook dit gaan doen? Sta je ook in de rij voor een 9 uur in de rij voor de opening van een nieuwe Apple Store? Wat vind je daarvan? Laat me weten. Drop het hier onder in de reacties. Ik ben namelijk benieuwd. Ik ben echt benieuwd. En ja, een t-shirt. Ik vind het leuk. Maar wil jij hem hebben? Drop dat ook in de reacties. Het is een elletje. En dan lijkt het net of het zelf ook bij was. Huh? Toch? Dan drop het in de reacties. En dan stuur ik je PM'tje met je adres. Moet jij je adres terugsturen. Komt allemaal goed. Goed. Oké. Later. Hoi.